Als kleine jong had ik gespeeld, onge in de voort, voor het lieke huske word ik bang. Ja, Leefstichting LVK, welkom in Landgraaf. Welkom hier op de Wilhelminaberg, het hoogtepunt van Landgraaf, Parkstad en omstreken. Hier op dit plaatsje willen we als stichtingsstuurgroep samenwerkende carnavalsorganisaties Landgraaf ons kandidaat stellen voor de organisatie van het LVK 2026. Nu zijn we gaan kijken, hier boven op de Wilhelminaberg, dat gaat natuurlijk never nooit passen. Verder willen we die artiesten ook niet aandoen om die 408 trainen naar boven te trainen. Die zullen het moeten om, voordat ze überhaupt kunnen gaan zingen. We hebben natuurlijk hier snowboard liggen, maar bij min 4 van LVK organiseren, ook dat zal hem gaan niet werden, dat lijkt me niet ideaal voor de apparatuur. Nee, we hebben een andere iconische plaats hier in Landgraaf in gedachten en daar wil ik Geert minder touw nemen. Ga je met? Singduren hingen op de scheet, wat rest is der berg waar sneeuw steekt. Het stenen kruis. We staan nu op het iconische Megaland-terrein in Landgraaf, ook wel bekend als het Pinkpop-terrein. Geweldig om in 2026 het LVK naar Landgraaf te krijgen. Wie chic zou dat zien? De grote vraag is natuurlijk, wie gaat het LVK 2026 organiseren? Landgraaf had een traditie van vele carnavalsverenigingen die elk in een eigen dorp of in een eigen kern activiteiten organiseren. En om dat allemaal in goede banen te leiden is ook de stuurgroep carnaval opgericht. En daar participeren alle carnavalsverenigingen van Landgraaf participeren daarin. Maar de kroon op dat seizoen zou natuurlijk zien we voor het LVK in Landgraaf kunnen organiseren. En we gaan natuurlijk alle registers opentrekken om dat tot een groot succes te maken. En dan de gemeente. De gemeente die staat er volledig achter om dit evenement samen met de stuurgroep carnaval te organiseren en naar onze gemeente te halen. Als wethouder cultuur werk ik al jaren op een prima manier samen met de stuurgroep carnaval. En ook bij de voorbereiding van dit evenement zijn we samen goed op weg. En dan nog, als gemeente Landgraaf hebben we het volledige vertrouwen samen met de werkgroep om dit evenement een succes te maken. En wat kan nog schöner zien? In 2026 besteedt ons prachtige gemeente Landgraaf 4 keer 11 jaar. En dan hebben we nog 2 verenigingen die onlangs een jubileum hebben in de sfeer van carnaval. VV, de Geten, bestaat 8 keer 11 jaar. En CV, de Ire Rode Schwegelsupper, bestaat 4 keer 11 jaar. Wat mij betreft, reden te meer om dit evenement in 26 naar Landgraaf te halen. Landgraaf en de hele hoop verenigingen, zoals een voetbalclub, fanfares, harmonie, scouting, Jong Nederland en diverse andere sportverenigingen. Al die verenigingen hebben overal een lid bij de carnavalsvereniging. Die connectie maakt het dusdanig uniek dat we een hele hoop vrijwilligers kunnen vingen en ons bij het LVK kunnen gaan helpen. Dus LVK, laat maar komen, 4 hebben de vrijwilligers. Landgraaf had expertise, Landgraaf had potentie. Afgelopen decennia hebben we laten zien dat we gigantisch veel kunnen organiseren. Grote wielerrondes, tentfeesten en Pinkpop. In 2022 hebben we voor de eerste keer de 11e van de 11e met z'n allen georganiseerd. In Warburg op de Maat, meer dan 1000 bezoekers en vorig jaar hebben we dat ook weer opgepakt. Fantastisch om te zien wieveel kennis en kunde en wieveel energie er is bij de lui en Landgraaf. En dan ga ik de expertise, de Harold Bos, die bij de gemeente werkt, de expert op het gebied van veiligheid, en u herkent hem ook, gaat dus ondersteunen. Dus verzint er klaar voor. Aarzel niet en breng het LVK naar Landgraaf. Ja, en hij zegt van Megaland, de locatie waar het moet gaan gebeuren. Megaland, uiteraard bekend van Pinkpop, Europa's oudste popfestival. En je ziet het, de ruimte die is geweldig. Plaats voor het paviljoen, plaats voor te parkeren. Het gebouw achter mij werd nou de editie van dit jaar, Pinkpop, totaal gestript en klaargemaakt voor de toekomst. Hij is een wifi-verbindingen, hij is alles gewoon heel erg perfect in orde. Wat het parkeren betreft, dat kan gewoon hier op het terrein of eventueel op bij de VV Schaarsberg, de buren. En de verbindingen met de buitenring en de A2, de A76, de snelwegen naar de rest van Limburg toe. Alles is hier voorhanden.
Een LVK organiseren kost enorm veel geld. Hij wil een gigantisch paviljoen neergezet. En dan een beetje rendabel te krijgen, moet vertok kijken, maar vooral met LVK nog wat anders kunnen organiseren. Bijvoorbeeld het Tribute of the Bands, de Kulsche Ochtend, maar misschien ook wel, je hebt met Guido Dieteren en zijn European Pop Orchester samen. Want Guido Dieteren is een Landgraafse jong. En ja, wat ook een Landgraafse jongen is, dat is de Ruud Kleine. Die werkt bij L1. Hij rent de ganse provincie door. En wie chic zo, nu zie je, om de Ruud Kleine, hij, een Landgraaf, het LVK te presenteren. Ja, Leefstichting LVK, zoals je gaat kunnen zien, ziet zowel de gemeente als de gemeenschappelijke landgraafse vastelovend hingen de nominatie om het LVK in 2026 naar landgraaf te worden. Nu ben we maar een ganse kleine groep dat we mee bezig zijn, maar vier zijn ervan overtuigd dat straks die ganse landgraafse gemeenschap dit LVK gaat omarmen. Vanuit Landgraaf wensen we u dus heel veel sterkte met het maken van onze beslissing en we zijn natuurlijk heel graag dat de LVK hier in 2026 plaatsvindt op het Pinkpopterrein. Veel succes! Wir sind trotz op ons Landgraaf, wir sind stolz op wat für Hand. Wir sind dem blind ons eigen Landgraaf, ons het niemes aan de kant. Wir hoten vol in de Landgraaf, het symbool van samen een. Hij ben ik heem, hij wil ik blijven, hij een Landgraaf wil ik zie. Hij een Landgraaf wil ik zie. Hij een Landgraaf, daar ben ik heen.